Ja, vorige keer in de vorige vlog had ik het over dit ding. Mijn movie viewer met de cartridge erin. Lekker films kijken op de oldschool manier. Zoals ik dat vroeger deed toen ik een jaar of 8 was. Maar ik kwam nou iets speciaals tegen. Je kan nu ook die movie viewers, tenminste dat komt toen al, projecteren op een wit doekje. En hoe dat in zijn werk gaat, dat laat ik zien naar deze unboxing. Zo, dus even kijken wat hier eigenlijk allemaal in zit. We zien heel veel kranten, maar heel veel. Er zitten wat kranten bij. Ik vind de kat altijd leuk. Oeh, en dit is hem. Alsof ik hem echt gisteren heb gekocht, nieuw. In een doos ook nog wel, dat is toch wel helemaal cool. Ja jongens, dit is hem. Het is de Walt Disney Film Projector. Oh, wat grappig. En wat ik helemaal niet door had, dat hij vroeger gewoon te koop was bij de HEMA. Zie je dat? Tenminste, ik ga ervan uit dat dit de HEMA is. Ja. En er staat met scherm, ik haal hem even van jullie zien. Kijk, dit is hem, de filmprojector. En hier staat met scherm, met handbediening, inclusief film, losse film en HEMA verkrijgbaar, exclusief batterijen, leeftijd vanaf 4 jaar. En dan ben ik even benieuwd, kan ik zo zien wat hier staat? Nee, ik hoop dat dit nog de prijs was, maar dat zien we dus niet wat die vroeger gekost heeft. En ik ben ook dol op dozen. Ik denk dat elke retroman altijd moeite heeft om een doos weg te gooien, wat ik natuurlijk wel altijd heb gedaan. Maar dit ziet er fantastisch uit. En hier zien we nog eens een keer. Ja, en het is de Walt Disney. De Walt Disney box. Dus die gaan we eens even openen. Nou, wat zit allemaal in deze doos? Wat standaard. Standaardjes, denk ik, voor het schermpje. Hoe leuk is dat? Natuurlijk een projector. Met dit erbij. Een paar filmpjes heeft ze erbij gedaan. Super blij mee. En deze zat de 3 biggetjes als standaard erbij in. Dus ook super leuk. Dit is echt een service van degene die mij dit heeft opgestuurd. 4 batterijen. Wel gebruikte, zij is er ook bij. Maar dan kan ik het tenminste even testen voor deze vlog. Hoe leuk is dat? Ja, voor de rest zit er geen boekje meer bij. Dat is wel weer jammer. Maar, wacht eens even. Wat zit hier? Is dit? Nee, ik had gehoopt dat dit... Ofwel, is het een bonnetje? Even kijken. Dan moet ik jullie dat even meedelen. 1981 staat er. En ik zie dat hier €20 voor is betaald. Tenminste, als ik denk... Ja, ik weet niet of je het kan zien. Het is heel een beetje vervaagd. Dat zou natuurlijk wel grappig zijn. En ik weet niet of dit het bonnetje ook is van dit product. Dus dat is nog even afwachten. Maar ik ben hier super blij mee, want dit vind ik al hartstikke gaaf. Dat ik de verpakking nog steeds heb. Dat is toch wel heel speciaal, vind je niet? Oké. Ik heb mijn camera ook een beetje zo gevormd dat ik hoop dat jullie alles goed kunnen meekijken. Oké, ik doe eens even de batterijen erin. En ik hoop jongens dat hij het doet. Zo niet, dan haal ik de batterij even bij de winkel op. Oké, deze. Oeh, kijk, daar brandt een lampje al. Dat vind ik allemaal een heel goed teken. Dus ook hem aanzetten en uit. Oké, nou, dat doet het al. Natuurlijk ga ik voor jullie. Ga ik dit even in orde maken. Nou, ik zou zeggen, het is movie time. Oké, dit is dus niet zo heel duidelijk, zoals je ziet. Want als ik verder weg ga, dan... Ja. Ik denk gewoon dat we nieuwe batterijen moeten. Dus ik ga even naar de winkel. Ik ga nog even naar de winkel. Dus even nog wat batterijen ophalen. Ik denk dat dat wat beter is. Ja, dus ik denk dat het aan de batterijen ligt. Dus er even uit. Kijk, zoals je ziet, het zijn wat oudere batterijen. Tenminste, dat zie je niet, maar gaan we ervan uit. Ik heb ze erbij gekregen, dus daar ben ik al hartstikke blij om.
Maar ja, ze hebben net niet die genoeg kracht om er wat van te maken. Dus, nieuwe batterijen. Nou, kijk of dit beter wordt. Dat weet je natuurlijk nooit. Maar je kunt het altijd proberen. Het ziet er al beter uit. Ja, weet je, het blijft gewoon natuurlijk. Het is een soort toverlantaarn. Zo moet je het beschouwen. En nou, zo kun je hem wel wat beter bekijken. Nou, is het perfect? Nee, natuurlijk niet. Maar dat dit kan. Is natuurlijk wel weer fantastisch. En ja, hij is wel beter te volgen nu. Tot hoever kan ik gaan? Goeie vraag. Ik denk dat je kamer dan echt pikkendonker moet zijn, dat je nog wat ziet. Maar goed. Het gaat om het idee. Ja jongens, dit is mijn avontuur. Als je zo ziet dat je nog wat beelden door de lens ziet. Maar ja, het is natuurlijk echt een kinderding. Ik ben er super blij mee. Want hoe vaak krijg je nou zoiets van de HEMA uit 1980 met zo'n mooie doos? Dat gebeurt niet vaak. En dat je ook zoiets op Marktplaats op de kop kan tikken. En natuurlijk nog een heel klein schermpje. Wat je altijd handig is als je op de camping, waar ik nooit kom, een filmpje wil kijken met je mobiel. Want daar zijn ook natuurlijk kleine biemetjes voor. Dus superleuk. Ja jongens, ik wil jullie bedanken dat jullie deze twee afleveringen bij me zijn geweest. Misschien heb je de vorige niet gezien. Bekijk dan nog even. Want die gaat natuurlijk alleen hierover. En dit is dan de projector. Even kijken, hoe heet die officieel? De filmprojector. De Walt Disney filmprojector van de HEMA. Als jij nog zoiets weet, dat je zegt van Jacques, we hebben iets wat nog eigenlijk meer kracht heeft dan dit. Laat me dat dan ook weten. Ben ik ook heel benieuwd naar. Tot de volgende vlog. Ik ga hier nog even door met projecteren. Hoi!